Het was niet eens geel, het was volledig groen. De regiopolitie Groningen gaat de komende tijd vaker controleren op het rijden door rood licht. De controles zijn onderdeel van de landelijke campagne Rij met je hart. Deze campagne, die vanochtend van start ging, is bedoeld om de kleine verkeersovertredingen aan te pakken. In Groningen wordt vooral gecontroleerd op het rijden door rood licht, omdat het aantal ongevallen bij deze overtreding met ongeveer de helft is gestegen. Het gaat erom om mensen bewust te maken van het gevaar van het rijden door het rode licht. Het is zo dat wij uiteraard het hele jaar door controleren, maar juist in deze periode, als de landelijke campagne ook loopt, worden mensen veel geconfronteerd met de campagne Rij met je hart. En het gaat erom om mensen bewuster van te maken en om uiteindelijk de verkeersveiligheid positief te beïnvloeden. Omdat 3/4 van de overtredingen in de stad plaatsvindt, zal de regiopolitie vooral in de stad Groningen controleren. Het is niet zo dat de politie alleen let op het rijden door het rode licht. Het gaat met name inderdaad op het rijden door het rode licht. Alleen er zijn nog meer punten waarop wij controleren. Op de hoofdwegen bijvoorbeeld bumper kleven. Het gaat eigenlijk om kleine overtredingen, om het zo te zeggen, die toch hele grote gevolgen kunnen hebben. Naast de stijging van het aantal overtredingen vielen het afgelopen jaar ook 1 verkeersdode als het gevolg van het rijden door rood licht. Uiteraard willen wij bereiken dat de verkeersveiligheid omhoog gaat. Je wilt natuurlijk niet nog eens een keer een dodelijk ongeval of zoveel ongevallen in een jaar. En ja, dat willen wij uiteraard doen door extra controles en ook in deze periode intensief te controleren, maar ook door voorlichting. Het is natuurlijk nooit prettig om een verkeersboete te krijgen. Toch was er wel begrip voor de controle van de politie. Ik vind het alleen maar goed, zeker in spitstijd of zo, want het is gewoon gevaarlijk om door rood te rijden. Nou, ik moet heel eerlijk zeggen, als 's morgens, ik begin ook wel eens om 6 uur of zo, dat ik om 5:30 door de stad heen rijd, dan zijn er echt wel lichten bij waarvan ik denk, ja, die staan op dat moment op rood, geen verkeer te zien, dan ga ik er inderdaad wel door. De komende 4 weken zal de politie nog veelvuldig controleren op kleine overtredingen in de Groninger binnenstad.